Ja, maar is die scotch wel allemaal, jongen? Ja. Die waren niet goed, hè? Maar dit is heel verschrikkelijk. Nog steeds heel verschrikkelijk. Nou, dat is mooi. Vlucht uit mijn tekst, vlucht uit mijn tekst. Ja, dat bedoel ik. Wat doe je? Daar gaan we. Hé, je vlucht! Ik nog. Nee, dit is de civiel, jongen. Nee, dit is de lift. Ik dacht nog. Oh, nee! Nee! Goedemorgen. En hij valt! En na je vlag. De 6 weken vakantie zitten weer op. Maar wie maakt ben hij? Squallen! Squallen en het nee, tronken. Het zaken we even schilderen wat er is. Wat gaat je al in maar, jongen? Bestek. Bestek had ik maar. Die zit erin. 2 stukjes bal. Hier maar hagelslagen in met salami. Doe je er wel. En dan in het onderste bakje. Hebben we fruit. Appeltje. Oh, dat is net zo. Jakkers. Hier heb ik mijn jak. Een appeltje. En dan had van die better en malken. Oeh, bifiewasje. Biffie. Dit was de kaart, toch? Ja. Ik nog even pakken, ik heb er 4. En de bril met mij. Ja. En die maakt hem hier nog een dan. En een tussen gespoetsen. Ja, en dan is lekker met Zo, de bril. Zal ik die in het vaste vakje doen? Zo? ja. Die is zendin. In een coole haaientas, hè? Ja, in zijn moeder. Het is weer nieuwe klas, weer nieuwe regeltjes. Nu komt ze nog echt achter een tafeltje te zitten, denk ik. Ja, maar je stiften, griezen stiften, zo. En gries. Dat was het. En dus is in groep 3 en dus is het jaar in groep 4 in één klas. Ja. En waar zit in groep 4? Love ja. Want al het spul en al bloot net simpel even. Dit is te heel. Heel oren. Eigenlijk Maar hebben we dat. roept wel lekker. Ja, maar bloot niet heel goed zitten. Wie hier nou zult dit oren. Kijk, dat is net een goeie. Maar Roept lekker. het roept lekker. Het roept heel. Als je om zeker sokken, dan roept het sa. Ja? En dan als je om zeker maar dan shampoos. Dat roept echt wel sa. Precies. Beetje een mannenshampoo, hoor. Ja. Ja, haast wel gelijk in. Ja, roept een beetje als Heidse shampoo. Ja. Nou, Vind ik echt. we hebben dat ingezongen. Dan heb ik een mooi liedman. Dank je wel, dank je wel. Ik denk dat net van de meeste met jou het is een flesje. Nee, denk je net? Nee. Oh, nee. Omdat je die kinderen net uit Fries. We praten Nederlands bedoel ik. Ja. Maar dan kun je misschien wel Fries verstaan. Ja. Ja, toch? Het is wel in Friesland nog, hè? Gippie. Aha. Nou, misschien wel die tussen voor eens kinderen. Achterin. Ja, dat versta je net. Maar ik wel, ik zei wie mij er aan de achterkant in. Net weer voor, hè? Aha. Groep 1 en 2 maar voor erin. En vanaf groep 3 maar is er op de grutte ingang. Aha. Dus nog grutte jongen. Aha. Wist al, maar nou grutte. Ja. Nou, zo, tussenwisje. Moeltje nog eens een keer. Ja, maar is die scotch wel allemaal, jongen? Ja. Die waren die kant op. Maar wie is heel verschrikkelijk? Nog steeds heel verschrikkelijk. Nou, dat is mooi. Hey Ellie! Wie is er weer bij Truut? Even een uurtje, komt er door. Nee, ga maar zagen. En zagen had ik er de haai op haar. Ziet er wel cool uit, ja? Die zak het van de kant door. Oh, maar dan moet het een beetje te strakker misschien. Ja, misschien. Oh, maar je kan hem wat strakker. Ik ben wat strakker. 4 uur op de planning. Nou ja, het is een manje, dus Jara komt hier de buurt. De zaak is om 12 uur vrij en Jara echt. Dus Jara maakt correct even watje. Haal ik eerst zaak op en dan Jara. En dan vermid je wat leuks met hun beiden doen. Het is liek het mooi waar, dus misschien wel nee, wat leuks. Wat is dat? Hallo. Hallo. En van de morgen zijn we chillen met Hildo. En dan wat in de hoes wat dingetjes dan. Ja man. De beestjes. Beestjes. Nou ja. Hey, vergeet je hem net te abonneren en een blauwtong kom heet je. Dankjewel. Hey Boeken. Waar is het Boeken? Oh. Boeken. Boeken. Nou, we zullen zaken een jaar uit squal ophellen. Het is weer Safir. Ik ben benieuwd naar hun verhaal. De eerste squallendag. Zaak voor het eerst op een tafeltje net in een kring. A few moments later. Het is warm, maar nee.
Probeer het. Vind je het leuk in groep 3? Leuke juf? Ja. Hoe heet een juf? Juf Ilona, die is jaarlijks pas. Juf Pas nou, pas nou. Is er iemand op? Juf Ilona. En ik krijg die... Oh, wat is juf altijd van. Krijg 2 juffen. Ja. Ja. A few moments later. Hey. Nou, koe dit zo wel? Ja hoor. Nou moest je als laatst, hè? Ja. Nou, Moet ik drinken? Pak ik even, jongen. Wat zei je? Nou, Die juf van Huiven op die wachten. Ja. Nou, best gedaan. Ik zal hier een beetje van Ja, zaken ik dan. heb wel pepermuntjes gekregen. Illy! Hoi! Hey, Pak even zaakjes in drinken. Maar steek weer iemand dan op. wat is dit? Rammelaar? Ja, rammelaar. Te volle. Te voller? Ja, een beetje. Dat is nog een beetje te liefs. Oh, echt? Wiels een grote tas los. Welke? Nou, een haaientas het zaken toch? Het is daar wel net al jaren zaak. Hoe weet je alleen? Leuk, we gaan net werken. Ik wil. Ja. Nee. Zaken moest je van het eerst achter een tafeltje zetten op squallen heen. Ja, dat is leuk. Ja. Dat is een eigen tafel. Maar allereerst, jou met even hand. Van harte gefeliciteerd met die Suske. Want Joet is Lois. Jeetje. Je 2 hier, hè? Ja. Gefeliciteerd met die Suske, meid. Ja. Ja. Maar je mag net werk op squallen, zeidest. Nee. Nou. Ja, Mooi. we hebben een tekening ingevuld. Ja. Waar ben we? En moesten nu zelf tekenen. En wat vonden we het leukste vak? En heb ik broertjes of zusjes? Waarom hebben we sneetje? Oh, oké, dus ja, maar wat denk je die maar net echt hutwerk? Gewoon even leuk. Ja. En nou is het waar ze hè? En we mochten zelf pakjes zieken. Ik zit naast te lezen. Ach, nou, hier kijk wel eerder kennen, hè? Ja. Zo, joh, ja? Maar nee, dat mocht nu toen net, maar dat is Nou wel. alleen nog, want toen vorige squal hier, toen vroeg ik, wat wil je met allerliefste het volgend jaar? Zou je iedereen zelf plakjes zieken? Dus nou maar. En dan gaan we dat nou gewoon proberen dat het zo goed gaat. Ja. En dan zei je van nou ja, misschien was het dan maar ergens over van die kletsen te vallen bijvoorbeeld. Ja, Zoiets. maar dit is gewoon even om te proberen en als Ja. het ook in. En als het goed gaat, mij is misschien het heel eerst van zitten blowen. Ja. En dat moest het eigenlijk zelf beslissen. Ja, als je leeft best en netjes en goed en die werk doet, dan kan dat. En anders Ja. kan het net. Nee. Nou, mooi man. Ik ben blij dat we beide zo leuk gewoon op school. En doe hast ik wel eens zin om mooi willen? Ja. Mooi. Dan morgen je echt rekenen, Maar de spelling, taal, lezen. En wie ik? Mam de plot voor. Ga je maar spelling en taal? Ik ben echt op de denk ik. Ja. Ja. Wat maar wallen je jongens. Oeh, muziekles. Kijk leuk. We starten het schooljaar met de Gouden Weken. Dit doen we om een goede basis als groep te vormen voor de rest van het schooljaar. Okay. Groep 3-4. Juf Ilona is op maandag, dinsdag, woensdag. En juf Ellie op donderdag en vrijdag. Hoe is het wat lekkers, Hilda? Zit er heel lekker om een koekje en dan is toen niks. Dat is ook wel wat, hè? Dan wil ik voor die pakken. Hoi zaken. We gaan in de auto, als die opladen is. In mijn auto. Ja, Mercedes. later in hè. Ik ga hem wel best. Ik ga hem normaal draaien 4 dagen broeken. En hier is nog Zullen we het die door? Daar? is daar boven wie? Ik weet net. Zullen we dat proberen? Ja. Nee. Ik ben niet aan het filmen. Ja, ik vind een bie. Staan. Oeh. Ja. Ik ga zien. Zaken. Niet. Niet zo. Dit is een ek. Zullen we het even zien? Oeh. Oké, ik denk dat Roelof Jan al even snack mij hem in het auto kan zitten. Oké, kom. Dat ding is eraf van. Kom ik via die kant. Jongens. Hey. Doei. Nee, maar hier is nog doen. Nou, Ik wil gaan uit mijn kanaal weer in de baas. nee, dit is de lift. Ik dacht het nog. Oh! Oh nee!
met u. Ik ben niet geweest. Nee jongens, lid. Ik ga de boot heel goed. Ik zit vast. Nee, zaken. Nee. Achter u. Ja. Doei. Ja, doe even. Sagt hij, Rolf, ja, du hast nog geen riemenwies. Maar ik echt... Ja, ik ben liever weet, want ik ben jong en Rolf Jan is 16. Ja, maar hoe oud best? Wat is remje? Dit is een remje. Dit is remje. Oké. Dus we gaan nou uit de memke dan. Ik godlike ben 21, ik ben 2 lang mijn teerskap. Oké, ik zet hem even in del, ja? Stoplakje. Zak ik op stoplakje? Nee, ik Ja. ben je en ik ben 8. Oké, maar dan... En Nobe. En dan ziet het krijgt op autoreles. Ja, dus ik ga naar de auto en hij moet even... Jongens. Dat die ik nu. En ik haal die bewijs hier en dit kijk. Ja, en ik krijg nog meer bierbewijs. Nee, du bist aan het leren. Dat moet je niet doen. En uitkijken. Dan moet je remmen. Je kan. Weet je wat over het remmen is? Ja? Dit wist ik. Nee. Oh, kijk, dit is de remmen. Dit is? Ja. Muziek? Ja. Machtig. Hij is leeg. Oh nee, toch niet. Maar de deze grote bandje nou in dit liedse autootje? Heeft wie eigenlijk opzocht voor Lois en Famke? Doe maar steven van. Maar ik de rekken zien. Wat ga je hem nou weer uitvreten? Natuurlijk, ik hier de watersturen, hè? Helemaal met decor erbij. Hé hey, mandjes, dit is een mooie watershoek. Oh, je bent wat slanker dan mij. Kijk je los? Tante. Jelle. Ja, ze hadden een goed stoplakje. Ja? Ik heb het verstopplakje. Wat voor stapplakje aan me voor? Vertrouwen Oh, je een werkje. Denk ze allemaal vingers bij de doorleven. met één omrennen. Wat voor stapplakje aan me voor, Rolf? Ja, let even eens. Hier. Ja? Hoi. Hier terug heen, ja? Oh, de hiel nog achter. Ja, en dan rust het hè. En ik tje. Ja? Ja, Rob, ik ben er echt klaar. Oh, ik ben bij je weer. Hoi. Oh, maar is net op de glazen komen zaken leven. Laat die maar mooi staan. Die weer van het toneelstuk. Dan moet je hem saberen, ja? Of plastic bekers, hier is wat plastic. Oh, die ben ik vies. Nee, dan moet je hem saberen. Even zien Rolf je afvinden, Ken. Even zien ook hem vinden, Ken. Ja! Een lietswit kapje. En een kistje bukken. En een shirt niemand die. Oh, wat een goed stapplakje. Mooi man. Ik zou zeggen, check Beppe vind ik, hè, want ik moet zo even voet en zoek Beppe even op je letten. Nou, de bandjes wie nu weer voor het eerst naar squallen. Alles weer een beetje in gareel, weer een beetje gewoon. En ze gaan nog even mooi in de theatertuin praten. Nou, ik zou zeggen, voelt het nou een leuke vlog? Abonneer je! En Zet een blauw kom heen! en vergeet net. Hetzelfde download voor je tablet als telefoon. Hey, on to naar je chatvlog!